Take 800. Ken je dat? 100 plannen, maar nooit iets afmaken. Nou, dat ben ik. En daar ben ik eigenlijk heel erg klaar mee. Dus ik wil het nu anders gaan doen. Ik ben 41, ik voel aan alles dat ik iets van mijn leven moet gaan maken. Single mom, 2 puberkinderen. Werk op dit moment een waanzinnig leuke baan in loondienst bij echt een heel erg tof bedrijf. Maar wat ik het allerliefst zou willen doen is volledig remote werken, waar ik maar wil. Ik weet nog niet hoe ik het ga doen, maar dit is dag 1. Ik ga jullie iedere dag meenemen in de stappen die ik zet op weg naar mijn doel en mijn droomleven. Ook als dit niet perfect is, want ik ga gewoon mezelf zijn. You hate me or you love me. We zien wel waar dit eindigt. Maar stoppen is geen optie en jullie zijn mijn stok achter de deur. Werk jij remote? Of is dit ook jouw droomleven? Heb je tips en tricks? Let me know. En dan zie ik jullie morgen bij de eerste echte officiële dag waarin ik stappen ga zetten. Doei!